Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anwar. En vandaag wil ik een tafellamp maken. En ik ga het maken van deze mooie dikke tak die ik op straat heb gevonden. En ik heb hier wat spulletjes bij elkaar gesprokkeld die normaal gewoon weggegooid worden. Ik heb een lamp bij de Action gekocht. Het is heel goedkoop met een kabeltje. En ik wil daar gewoon iets moois van maken. Dit is echt een hele leuke video. Dus, en het is ook voor jullie, als je zelf ook wat creatiefs wil gaan maken. Of je hebt wat vrije tijd en je wilt dat heel nuttig uitbesteden, dan is deze video heel erg tof voor jou. Dit is een oude vergroomde regendouche. Hij is lekker zwaar en die ga ik gebruiken als poot voor mijn lamp. Ik heb de tak ingezaagd zodat ik vlakke uiteindes heb. Een van de voordelen hiervan is dat je de mooie jaarringen goed kunt zien. Om een goede stabilisatie te verkrijgen van de tafellamp is het noodzakelijk dat je het gat in het midden van de tak boort. Je kan een gatenzaag gebruiken of een vlinderboor. Even testen of de poot goed erop past. Aan het einde laat ik je zien hoe ik dat ga bevestigen. Boor het gat schuin waar de lampventiel in komt, maar let op, niet te ver doorboren, anders kom je aan de andere kant eruit. Dan kan je de houtpropje met een bijtel eruit slaan. Normaal gaat dat een stuk makkelijker, maar het hout is nog te vochtig, vandaar. De lampventiel moet goed inpassen. Zorg ook ervoor dat het hout aan de binnenkant ruim genoeg is, zodat je later geen problemen krijgt met je kabel. Boor met de lange boor van 10 mm tot je bij de grote gat bent. Gebruik een trekveer of een harde draad om de kabel door te voeren. Voordat ik verder ga met de afwerking wil ik zeker weten dat mijn kabel er doorheen gaat. Ik doe hem nu alleen om te testen of het gaat en ik haal hem eruit zodat ik makkelijker kan werken. Dan is het nu tijd om te schuren. Ik heb ervoor gekozen om de boomstronk heel goed te schuren en te polijsten. Maar je kan het ook gewoon met de hand schuren. Dat is ook een hele mooie afwerking. Ik ga de poot zwart lakken, maar voordat ik dat ga doen ga ik hem eerst goed schuren en daarna ga ik hem ontvetten en ik breng een primerlaag als eerste erop. In de tussentijd ga ik de ventiel lijmen met montagekit. Als de primer goed is uitgehard kun je de laklaag aanbrengen. Je kan ervoor kiezen om het stukje hout af te lakken. Ik heb ervoor gekozen om olie te gebruiken en je zal het niet geloven, dit olie gebruik ik voor natuursteen. Het is een kleurverdieper en maakt hem waterafstotend. Deze olie zorgt ervoor dat de natuurlijke kleur van het stukje hout naar voren komt. Een super mooi resultaat. Dit is het buisje waar de regendouche aan bevestigd was. Ik heb hem doorgesneden en ik zet hem vast met een schroefje 4x60. Daarna zet ik hem extra vast met montagekit. Het voordeel hiervan is dat het poot los afneembaar is. In de beschrijving laat ik linkjes achter van de gebruikte materialen.
They call me Ramzan. Het leuke daarvan van dit ontwerp is dus dat ik hem ook nog schuin kan zetten. Zie je? En dat verandert gelijk de hele look van zo'n lamp. Ik kan hem naar voren zetten. Opzij. Grappig, hè? En dit is gewoon een omgekeerde regendouchekop. En ja, regendouches die kan je stellen, dus deze lamp ook. En dat is echt super gaaf wat je allemaal kan maken met afval. Laat weten of jullie nog meer van deze originele en leuke decoraties willen zien. En vind je deze video leuk, geef een dikke duim omhoog. En voor de nieuwe gezichten jongens, ben je nog geen abonnee, abonneer op mijn kanaal. Daar blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Bye!